Meer diepgang, achtergrond, snelle berichten online en radio en tv meer in de achtergrond. Waardoor we verhalen nog beter gaan vertellen. Reportages op tv en radio. Ze blijven, maar worden steeds meer online op internet bekeken. Via de smartphone bijvoorbeeld of tablet. Die snelle berichtgeving blijft erg belangrijk, maar de kijker en luisteraar wil meer. We merken dat de Zeeuwen heel erg tevreden zijn over onze snelle berichtgeving. Maar veel meer willen weten over sommige nieuwsfeiten en het hele verhaal nog meer van ons willen horen. Dus daar gaan we op inzetten. Dat betekent wel keuzes maken. Zo zal de ochtendradio-uitzending vanaf maandag om 7 uur beginnen in plaats van 6 uur. Is Zeeland nu al vanaf 5 uur 's middags te zien en zal Omroep Zeeland structureel in plaats van een uur een half uur tv maken. We gaan onze capaciteit dus iets anders inzetten. Dat heeft niks met bezuinigingen te maken, maar wel om die verdiepingsslag te maken. Om meer van online te kunnen doen, ja, dan hebben we daar die mensen echt voor nodig. Komende maandag dus ziet de tv er vernieuwd uit. Later volgt ook de app en eind september krijgt u een heel nieuwe Zeeland Nu te zien.